belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Het Openbaar Ministerie heeft gisteren 16 jaar gevangenisstraf geëist tegen agent Mariano. De 32-jarige agent wordt ervan verdacht betrokken te zijn geweest bij de roof van honderden kilo's cocaïne uit een politiebureau op 13 oktober 2018. Mariano zelf zegt dat hij onschuldig is. Hij weet niks van de zaak en hij is maar een eenvoudige straatagent. Hij weet wel dat degenen die betrokken zijn geweest bij de straatroof niet meer op Curaçao zijn, maar inmiddels in het buitenland verblijven. Volgens de gevolmachtigde minister van Curaçao in Nederland, Carlos Manuel, is er veel mis in het Curaçao-huis. Dat ontdekte hij toen hij vorig jaar aantrad. Gisteren sprak Manuel in het parlement van Curaçao over de situatie en zei dat er flink gekort moest worden in het Curaçao-huis. En toen dat gebeurde kwam er naar boven dat er veel mensen op een bepaalde manier geld aan het verdienen waren binnen het Curaçao-huis die eigenlijk niet volgens de regels waren. Volgens hem wordt de situatie op dit moment verbeterd. De Nederlandse minister van Binnenlandse Zaken Hanke Bruins-Slot en staatssecretaris van Koninkrijksrelaties Alexandra van Huffelen bezochten vanochtend de Juan Pablo Duarte School. Daar spraken ze met leerlingen over het slavernijverleden en de wijze waarop het slavernijverleden nog steeds doorwerkt tot op de dag van vandaag. Beide bewindsleden zeiden na afloop onder de indruk te zijn van de verhalen van de jongeren. Het bezoek van de twee staat in het teken van het slavernijverleden. Volgend jaar is het 160 jaar geleden dat binnen het Koninkrijk het slavernij werd afgeschaft. De verwachting is dat Nederland dan een gebaar zal maken. De twee zijn in voorbereiding hiervoor al op bezoek op Curaçao, Sint Eustatius en Sint Maarten. Eerder deze week was er aandacht voor de slechte situatie waarin twee jonge vrouwen met hun kinderen wonen. Zowel het programma Doene un Chance van Antoinette Dap als Extra hadden aandacht voor deze situatie. En gisteren heeft minister Laurmonie Cecilia van Sociale Ontwikkeling, Arbeid en Welzijn laten weten dat ze de twee dames meteen gaat helpen. Ze krijgen een huis van FKP waarbij ze normaal kunnen wonen met hun gezinnen en niet in een deplorabele toestand. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunico. Llámanos centro de cliente na telefone 0800-035 de jaluna para viernes voor die setor de mente te cu setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. Het moet een vreemde gewaarwording zijn geweest voor de automobilisten die gisteren terugkeerden naar hun geparkeerde auto en zagen dat ze geen bumper meer hadden. Het gaat om twee Toyota's die in de buurt stonden van Zeelandia aan de Kaya Coronel Karel winkel. Los van elkaar hebben onbekenden de bumper van de auto weggehaald. Goed nieuws voor veel mensen op Curaçao. Vandaag wordt het minder warm. De afgelopen dagen heeft Curaçao te maken gehad met een enorme hitte die gepaard ging met nauwelijks wind. Dat wordt vanaf vandaag minder en ook de komende dagen zal de gevoelstemperatuur niet langer 39 graden zijn. Het zal nu 32 graden zijn en een beetje meer wind, wat het weer draaglijker maakt. Een hele vervelende situatie met de wereldberoemde honkballer Andrelton Simmons. Hij speelt in Amerika, maar komt van Curaçao. Deze dagen is hij op vakantie op ons eiland, maar eerder deze week werd hij overvallen bij Bullenbaai. Onbekenden namen de telefoons en ook een ketting af van het echtpaar. Andrelton en zijn vrouw hebben aangifte gedaan bij de politie. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.